Hallo allemaal, ik ben Nisa van Balen en ben Miss Fashion 2018. Vandaag ga ik jullie meenemen op de persvoorstelling en ik ga nu allemaal interviews afnemen met de nieuwe finalistes van Miss Fashion 2019. Kom maar mee. De Pearl Party van Axel? Ja, een beetje info daarover en dan hebben we de foto's genomen op de flyers en dan hebben we ons lint gekregen. En zie je het zitten om de Pearl Party te organiseren? Ja, ik heb wel een paar goede ideeën, denk ik dus. En naar wat zie je het meest uit in dit avontuur? Denk vooral naar de uitstappen met de meisjes zelf. Dat we elkaar beter kunnen leren kennen. Dankjewel. We gaan naar de volgende finalisten van Miss Fashion 2019. Mocht even recht staan. Mocht u even kort voorstellen? Ik ben Shani de Beuter, ik woon in Veerle en ik ben 19 jaar. Wat vond je al van vandaag? Heel leuk. De meisjes al beter leren kennen. Goede technieken meekregen. Ja, heel plezant. En wat, hoe zie je het zitten om de Axel Pearl Party te organiseren? Heel leuk, ik heb al heel veel ideetjes dat ik kan uitvoeren. Ja, het wordt een heel leuke namiddag. En wat vind je van de andere meisjes? Allemaal heel leuke meisjes. Ja, echt allemaal prachtvrouwen eigenlijk. Echt ook helemaal allemaal sociaal. Ja, echt lieve meisjes. En vond je het al leuk vandaag? En wat is eigenlijk het leukste wat je al gedaan hebt? Ja, ik vond het al heel leuk vandaag. En het leukste vond ik dan vandaag dat ik mijn lint aan kreeg. Dus ja, dat vond ik toch wel het leukste. Oké, dankjewel. Pearl, mag ik je even interviewen? We staan hier dus met Pearl. Hoe is uw dag al verlopen vandaag? Ja, ik vond het heel leuk. Vooral de parels vond ik heel leuk. En ben je blij met welke parels dat je uitgekozen hebt? Ja, ik vond het heel mooi. En naar wat kijkt je het meeste uit? Ik kijk wel heel graag uit naar de finale. Ja, op 1 september zeker. Wat verwacht je eigenlijk in dit avontuur? Volgens mij gaat het heel moeilijk zijn, want ik ben wel een beetje verlegen. Maar ik hoop het, alles goed gaat. Je gaat zeker overvloeien, ben ik zeker van. Dankjewel. Mag ik u kort interviewen? Mocht je even uw naam zeggen? Ja, mijn naam is Ina. En hoe is uw dag verlopen vandaag? De dag is al heel leuk verlopen. De meisjes leren elkaar ook steeds beter kennen, dus dat is wel heel leuk. En naar wat kijkt je het meest uit? Ik kijk het meeste uit naar de fotoshoots, omdat dat wel uniek is. Allee, leuk om bij te leren en zo, maar ook naar alle andere ervaringen. En waarom heb je je eigenlijk ingeschreven voor Miss Fashion? Ik heb mij ingeschreven omdat ik dat modellenwerk wel heel graag doe. Gewoon voor de ervaring. Oké, dankjewel. Hallo, ik ga u even kort interviewen. Ik mocht even meedelen wie je bent. Ik ben Merel. Ik ben 17 jaar en woon in Roestelare. En hoe is uw dag verlopen? Wat vond je ervan? Ik vond het een hele leuke dag. Ook met de meisjes, de heel toffe meisjes. En we hebben eigenlijk ook vandaag weer heel veel bijgeleerd. En waarom heb jij je ingeschreven voor Miss Fashion? Ik dacht vooral dat het een hele leuke ervaring ging zijn. Mijn ouders steunen mij daar ook volledig in. En vooral voor de vele vriendschappen. En is het al een leuke ervaring geweest tot nu toe? Ja, zeker. Heb je er zin in? Ja, helemaal. Ja. Oké, dankjewel. We staan hier bij Axel. Hoe is uw dag verlopen vandaag? Het was echt super leuk. Ik heb een kei leuke ervaring gehad. En ik weet niet hoe wat zeggen. En was het, hoe ziet je het zitten om dat Pearl Party te organiseren? Ja, ik heb er echt super veel zin in. Ja. En naar wat kijkt je het meest uit? We hebben onze agenda al gekregen. Ik kijk wel heel hard uit naar de danslessen, wat we allemaal gaan moeten doen op de finale show. En ook gewoon om de meisjes te leren kennen. Oké, dankjewel. Ik ga u even kort interviewen. Je mocht even zeggen wie je bent. Hallo, ik ben Cara en ik ben van Wevelgem, van West-Vlaanderen. En waarom heb je ingeschreven voor Miss Fashion? Ik heb Miss Fashion tegengekomen via Instagram, via hij en via de andere missen. En voor mij leek het echt een ervaring. Ik had dat nog nooit gedaan. Ik ben op een leeftijd gekomen dat eigenlijk de perfecte beslissing was om mee te doen. Heb je er zin in? Ja, ik heb er super hard zin in. En naar wat kijkt je het meeste uit? Ik kijk vooral uit naar de zomer met de meisjes, ze beter leren kennen. Vooral ervaringen opdoen, meer vooral dansen, want ik dans ook en dat zie ik super hard uit. Oké, dankjewel.
Ah, sorry. Ja, lek. Mag u, Anne? Hoe was uw dag al verlopen vandaag? Superleuk. Ik vond het heel fijn om de meisjes ook terug te zien en om deze toch te mogen meemaken. En ik ben super blij dat ik mijn lintje eindelijk heb. En naar wat kijk je het meest uit van het in het avontuur? Toch dan naar de finale, omdat dat toch zoiets is dat elk meisje toch eens wil doen. Ja. Oké, dankjewel. Hallo. Mocht je even kort voorstellen? Ik ben Rani Gevaert, ik ben 18 en ik woon in De Haan. Hoe is die dag verlopen vandaag? Super, dat is echt superleuk. Ik heb veel dingen bijgeleerd. En dat is echt een leuke ervaring, nu al. En ben je blij met je lintje? Ja, ik ben echt super blij, dat is niet normaal. En naar wat kijkt je het meest uit, wat er nog gaat komen? Naar eigenlijk de finale. Gewoon op het podium staan en gewoon... En met de bruidsjurk? Ja. Dat is een droom van elk meisje, hè? Dat is echt een droom voor mij. Oké, dankjewel. Veel succes nog. Ja, misschien wel. We staan hier bij de volgende finalisten van Miss Fashion 2019, Dimara. Hoe is het? Goed, hè? Okay. En hoe is die dag verlopen vandaag? Ja, het was een keileuke dag. Ja. Wat was het leukste wat je vandaag hebt gedaan? De flyershoot. Ja. En ik voelde me al zelfzekerder dan de vorige keer. Nu kon ik echt al zo geruster. En... Dat is positief, hè? Naar wat kijkt je het meest uit? Ja, naar de finale al. Ja, dan, of de activiteit lijkt ook wel leuk, dan kun je elkaar nog beter leren kennen. Want nu kennen we elkaar al wel, maar dan is dat nog zo een beetje... Ja. Oké, dankjewel. We staan hier bij Jole. Hoe is die dag verlopen vandaag? Heel goed. Het was echt super fijn. Ik heb me heel goed geamuseerd vandaag. En hoe is het avontuur tot nu toe al verlopen? Heel goed. Het is een hele leuke groep en ik kom iedereen heel goed overeen, dus dat is heel fijn. Naar wat kijkt je het meeste uit? Goh, naar alles eigenlijk. En naar de danslessen. En vooral eigenlijk de finale show. Dankjewel. Queenie? Hallo. Hoe is je dag verlopen vandaag? Supergoed. Ik heb er echt van genoten. Ja, het was heel... Waarom heb je eigenlijk ingeschreven voor Miss Fashion? Oh, het leek me echt een avontuur en ik had er echt zin in. Oké, en naar wat kijk je het meeste uit? Want we hebben onze agenda natuurlijk al gekregen. Naar de finale. Ja, echt naar de finale. Om dan te paraderen in je bruidsjurk en met de vleugels? Of... Ja, alles. Gewoon alle sfeer. Ja, alles. Oké, dankjewel. Daar nog. Mocht je even kort voorstellen? Ik ben Aster Jansen, ik ben 19 jaar en kom uit Holsbeek. En hoe is die dag al verlopen vandaag? Wat vond je ervan? Ik vond het heel leuk. Weer nieuwe dingen leren kennen, zoals de parels. En terug is de catwalk opgefrist. Het was echt plezant. Zijn je blij met de parels die je gekozen hebt? Want natuurlijk gaat je die dragen op de finale. Hè? Heel blij. Het was mijn eerste keus. Dus ik heb mijn eerste keus. Ik had die vorig jaar ook aan. Naar wat kijkt je het meeste uit? Naar de finale dag zelf. Hoe na al het, heel de repetities alles in elkaar wordt gestoken. Oké, dankjewel. We gaan naar Doreen. Hallo Doreen, hoe is die dag verlopen vandaag? Hallo, heel vlot eigenlijk. Het is voorbij gevlogen vandaag. Vond je het fijn? Wat vond je het fijnste aan vandaag? Ik vond het heel fijn om zo buiten die flyer te shooten te gaan doen. Dat vond ik wel leuk. Naar wat kijkt je het meeste uit in dit avontuur? De finale, ja. En wat verwacht je eigenlijk dat Miss Fashion nu gaat bijbrengen? Een hele fijne zomer, heel veel mooie vriendschappen en veel plezier. Oké, geniet ervan, dankjewel. Hallo, je mag je even kort voorstellen. Hallo, ik ben Lisa, ik ben 25 jaar en ik woon in Ronsen. En hoe is uw dag verlopen vandaag? Vond je het al fijn? Ja, het was echt superleuk. Het was ook leuk om de meisjes terug te zien. De flyershoot en zo was echt superleuk. En ook dan de juweeltjes dat we kregen, dat we mochten uitkiezen, was echt wel super. Waarom heb je eigenlijk ingeschreven voor Miss Fashion? Om eerlijk te zijn, het was mijn vriend die mij heeft ingeschreven. Dus ik zelf heb daar niet voor gekozen, maar ik ben wel heel blij dat hij dat gedaan heeft uiteindelijk. En wat verwacht je van dit avontuur? Ja, een leerrijke ervaring. Ik heb nu al heel veel bijgeleerd. Die catwalk training en zo. En ja, dan gewoon alles. Veel leuke momenten met de meisjes hier. Het zijn allemaal superleuke meisjes. Dus. Oké, dankjewel. Veel succes nog. Hallo. Je mocht je even kort voorstellen.
Ik ben Caro, ik ben 18 jaar en ik kom uit Aartselaar. En hoe is uw dag verlopen vandaag? Ik vond het al heel leuk omdat er veel foto's werden genomen. En het is echt een hechte vriendengroep, dus we komen goed overeen met elkaar. En waarom heb je ingeschreven voor Miss Fashion? Ik ben heel zwaar gepest geweest in het middelbaar. En ik wil ook laten zien aan iedereen van wat je ook hebt meegemaakt. Kruip niet in een hoekje en laat u zien als persoon. Heel mooi. En wat verwacht je van de komende activiteiten die er gaan komen? Dat ik veel ervaring ga opdoen, dat het superleuk gaat zijn en ja, dat ik dit avontuur nooit meer ga vergeten. Oké, dankjewel. Geniet ervan. Dankjewel. Ja. Klopt dat we bij de mensen van Autospecial staan? Zou ik jullie kort mogen interviewen? Je mag even naar hier komen. Jullie sponsoren Miss Fashion. Mag ik vragen waarom jullie Miss Fashion sponsoren? Een leuk initiatief. Jonge meisjes, allee ja. En waarom? Mijn dochter doet mee, dus ja, geloof erin. En kan u ons even meedelen voor wat Autospecial staat? Auto-onderdelen voor garages. Alle vervangstukken dat in een garage nodig is. Dat wordt het. Oké. En bent u fier op uw dochter tot wat ze tot nu toe heeft bereikt? Tot nu toe al wel. Oké, dankjewel. De volgende finaliste is Chloe. Hoe is het met jou? Heel goed, ja. Heb je al genoten van vandaag? Ja, zeker. Dat is echt superleuk al vandaag. En waarom heb je je ingeschreven voor Miss Fashion? Omdat ik hou van avonturen en ik wou echt een nieuwe uitdaging. En ik vond dit wel een juiste oplossing. En naar wat kijk je het meeste uit? Vooral naar de finale. Voor zo'n hele show en ja, voor heel het publiek en zo. Dat lijkt me echt leuk. Oké, dankjewel. Hallo, ik ga even een kort interviewtje met u afnemen. Hoe is uw dag al verlopen vandaag? Supergoed eigenlijk. Het is ook wel een superleuke groep dat we hebben. We hebben keiveel dingen bijgeleerd. Oké, we krijgen vandaag wel heel veel informatie, maar dat hoort er nu bij. Maar het was wel echt een hele leuke dag. En het zit om de Pearl Party van Axel te organiseren. Ja, heel graag. We hebben zelfs al een thema gevonden waarin we het willen doen. En we zijn al bezig van, ja, dat moeten we gaan halen. En dat moeten we gaan halen voor de taal een beetje in te richten. En waarom heb je ingeschreven voor Miss Fashion? Eerst en vooral om voor mijn zelfvertrouwen een hele grote boost te geven. Maar ook om nieuwe mensen te leren kennen en om een nieuw avontuur te starten. Oké, dankjewel. Oké, moet ik je ook uitspelen. Dan staan we hier bij iDance. Je mocht even kort uitleggen voor wat dat staat. iDance Belgium staat voor dansen. Dat is een dansschool. En nu, die beginnen nu met mijn eigen gebouw te bouwen. Om meer dansen te kunnen aanbieden dan nu alleen het stijldansen. En dat houdt dan in voor ook voor de jeugd, voor senioren, rolstoelen, G-dance. Dus dat is nog uitgebreider voor gehandicapte personen. Dus daarvoor doen ze het eigenlijk. En waarom heb je gekozen om een misverkiezing om Miss Fashion te sponsoren? Ja, eigenlijk ook voor de reclame en voor... Ben je fier wat ze nu al bereikt heeft? Ja, heel trots, ja. We hadden dat nooit gedacht, maar we zijn heel trots, ja. Okay. Dus hallo, ik ben Jodie Koolman, 19 jaar en ik woon in Zaventem. En wat vond je al van vandaag? Ik vond het een super toffe dag. En ben je blij met je lintje? Ja, heel blij. Wat verwacht je van het avontuur die gaat komen? Dat we hele leuke ervaringen gaan opdoen en toffe banden met de meisjes ontwikkelen. Mag ik ook vragen waarom je hebt ingeschreven voor Miss Fashion? Ja, vooral om mijn zelfvertrouwen een boost te geven en toffe vriendschappen op te bouwen. Oké, dankjewel.